ik zou zeggen, de onderweegdag is bij deze geopend. Ga er niet naar huis, voel me geen zo doos. Hij is de dag die raak, hij wordt de kachel opgemaakt. Ga er niet naar huis, voel me geen zo doos. Hij is de dag die raak, hij wordt de kachel opgemaakt. Ga er niet naar huis, voel me geen zo doos. Oh, wacht. Toen hebben we oude mensen nog aan de telefoon gehad. Ja, precies. Dat zit geen... Daar ben ik nu nog moord over. Echt waar? Ja, dat ze hem niet metgenomen hebt. Jij hoort de naam. Ja, maar je wordt toen het wandelen of ging Ik je heen? ging met de auto richting het clubje om te wandelen. Kijk, En er zat ook nou je gezin in het dorp. welk dorp hoort nog alweer? Met de hippiesnijven. Ja, Die zijn er nog. ja, die zien er nog. Ja? Hey, Tij! Ik moet opletten op de weg, joh. Hij moet opletten op een weg zitten. De bist niet aan het wandelen, Tij, de bist met een auto. Ik ga met de auto naar het startpunt voor te wandelen en van daar vertrekken we. En hoe ver ga je ze wandelen, Tij? 10 en 12 kilometer. Oh, lekker. Is het De niet, pitstop uiteraard. is het niet te warm? Nee. Oh, We lopen altijd. Weer of geen weer. kijk. Hey, vindt je het goed als ik even met de vrouw klets? Oh, de deus maar. Ik heb er niks op tegen, hè. Oh, Oké. we zullen goed op haar letten, liefheuren zien en we nemen ze niet mee. Nee? Rondetjes. Hier zit ook een beroemdheid. Hoe hier? Ja, Nou, ja, ja. want jij hebt mij ook de foto laten zien. Ja, dat klopt, ja. En weet je nog in welk jaar het was? 4 jaar geleden. 4 jaar geleden. Dus nou in december 4 jaar geleden overleden, dus dat was kort of uur. Ja, ja. Goh, Zeg maar niet. ja, hoe is het met oog? Ik weet niet waar. En zie. Ah, heurt wat slecht, dus... Ken ik ook? Nee, ik heb het differ gezien. Ja, ik heb mij dukker gezien. Ja, dat zou je kennen. Wat denkt u? Waar had hem gezien? Dit. Waar had hem dan gezien? Kost het huren? Ik weet het niet. Op de televisie. Kan het? Ja, dat kan. Kijk, en nou zien we echt op paard met de onderweegdag. Kijk. Oh, ik ben zo blij dat ze er zien, hè. Chatterie, hoe het nu staat. Hallo. Waarom heb je de kroon op? Ik ben de koningin van de Chatterie. Sandra? Ja. Ja. Maar er was toch ook iets met een dochter van hoe? Nee, dat is mijn zusje. Dat is jaren geleden koningin geweest. Zo dit. Ja. Ja. We hebben... Welk jaar was het dat we de Chatterie... 2019, dacht ik. Ja? Een tacticus de heestijd, zullen we dan nog maar koffie pakken? Ja, even op het beeld, nee. Oh, want je ziet er net de vereniging natuurlijk, hè? Toch stil zeker? Of met Pinksteren vandaag? Ho! Ho! Ja, de schaars geklede vrouwen, daar zien we dan op in dit programma. Hè? Ja. Dat is warm. Oh, ik heb het warm. Ja. Oh, zo. Dit is het om op te doen. Het is speciaal voor vandaag in elkaar gezet. Ze hebben maar liefst 2 keer gerepeteerd. En het is een speciale onderwegband. Dus hou vooral de telefoon bij de hand. Maak leuke foto's en filmpjes en geniet ervan. En dan liegt het soms wel een overval. Dus zoals altijd en overal ben ik te vroeg. Dat is de adrenaline, mensen. Sorry. Tegen wat ze nooit had
geduld en met respect. En nacht niet denken aan het eind van de rit. We zien toch zeker geen toddenzek. Verhollen uit de jaren met een lach en in een troon. Zonder de groene Limburger kost onderweg geen mens bestoon. Van een daags was het wissen, hebben we jaren gefantaseerd. Het was een kwestie van geduld, zeg ik nou, ongegeneerd. Maar de liefde voor de mensen en verholen van de stroot maken me rieker en gelukkig. Ach, ze doen ik toch zo goed. Weg, weg. Hongerweg, hongerweg. Hongerweg kunt ze tegen wat ze nooit eens gedacht. Op zoek naar verholen. Hoi, dag Bas. Ja, ik heb speciaal vandaag een liedje voor je gemaakt. Van IJsden tot Mokerheide, het is niet zomaar een klein eindje. Het is niet zomaar een klein eindje. En wie gaat er dan heen? Wie gaat er dan heen? Het is Bas met zijn onderweg. Hij was al lang, hè? Waar een bronsgroen uitgehaald, nachtegaaltje zingt. Over het Malse torenveld, vliegt des leeuwerik springt. Waar de hoorn des elders gaat, langs hem beekjes voor. En nog hier! Dat is mijn vaderland, Limburgs dierbaar. De jongen moet nog even plassen. Laat hem maar lopen, laat hem maar lopen. Oké, dan moet Jo het nu 11 minuten ophouden. Ik heb nu net mijn horloge op 10 minuten gezet. Een aflevering van Onderweg duurt 11 minuten. Ja. Dat betekent dat als mijn horloge begint te trillen, heb ik nog 1 minuut af te ronden. Dus nou ja, wij zien altijd als we rondrijden zien we een trigger. Dat kan immers met een frieteut zien, of een mevrouw met 2 flesjes, of immers met een fotoapparaat. Knappe vrouwen natuurlijk. Dat, maar ja, die moesten maar net tegenkomen. So wake me up when it's over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was loved. De enige echte Frans Teunis is in de house. Ja, en ik ben met liefde hier naartoe gekomen voor de maand van Onderweg. Ach, wat is het leven schoon. Je suis de bohème. Dit is wel de eerste keer dat we samen op de foto gaan terwijl we niet op Funpop zijn samen. Ja, nee. In Duifka rond te rijden, ach, wat is het leven schoon. Gaan zo Tsjechoslowakije, in Duifka rond te rijden, je suis de bohème als doen. Er is geen één uitzending van Onderweg die zoveel respons heeft opgeleverd en zoveel stof heeft opdoen wijen als de Onderweg met deze meneer. Heb ik het genoegen met de enige echte Ger Lijsten van doen te hebben? Ja, ik ben de wereldkampioen. De wereldkampioen in? Verzamelen van nagels. Zien er nog meer mensen die dat doen? Nee, dan? dat doet niemand. Oké. Dus werk weet niet dus. Laat ze zien. Hoe dik knipt Ger Lijsten zijn nagels? Die vraag hebben ze dukker gesteld en sindsdien heb ik dat een beetje bij de B gehouden. Van de hand is ongeveer 1 keer in de 4 weken en voor de voet is ongeveer 1 keer in de 6 weken. Waar bewaart hij die allemaal dan? In een putje. In een putje? Ja. Dit is de pot. Ja. En dit is van al die jaren. Hoe raar het ook klinkt. Vanaf 72. Zou ik niet zeggen hoor.
De meeste mensen meinen echt dat het, ik weet niet hoe groot hoeveelheid het is, maar die vallen gans in elkaar, weet je wel. En dan doe je die gewoon een keer, kijk, het wordt steeds minder. Komt die gans in elkaar vallen. We zeggen op naar de volgende 3000. Ja, we moeten de zooi nog opruimen, hè, dus. Zo is het. Proost. Cheers. Proost.